Huppakee. Leuke Just. We zijn onderwijs naar Meppen. Maar het snijdt nou wel. Wat prachtig, hè? Lot uit morgen zegt dat het snijdt. Prachtig. Geweldig. Maar we lezen nog wat koffie aan, want ik vermoed net om tak aan. Nog een bij koffie erbij. Zo. Nou, dan gaan we weer. Op naar Meppen. Ik ben nooit in Meppen West. Of wel vaker in Duitsland, maar Meppen nog net. We gaan naar Meppen, we gaan naar Meppen, Meppen. Waar vind je hem zo die Meppen West? Nou, zeg maar. Ik weet niet, ik vind het wel leuk om naar iets dat te gaan wat ik nog net ken. Maar volgens mij is het liever dan snit. Ook een keer in Leer West. Dat had ik ook eens jongen. Dus ik dacht van nou, we gaan naar Meppen te gaan. Ja, zo vaak kom ik het via die route. We komen weer via een orensteek de Duitsland weer in, hè? Bij Emmen, wel dan. Dus ik ben even naar Oost. Dat is fantastisch. Dat is zo'n spannend leven. Een heel spannend leven, hè? Geweldig. Politie. Ze zie je meer al jongen in Duitsland. De meeste meer op been. Wat is je? Maar nog eens hier niet een keer hier in de dik hier leven, hè? Wat is je? Weet je niet wat je een fles bier in de hand. Zit er ooit als een stadje ook nu wel van mij te kennen. Meppen, de plaatselijke FC Meppen zien. Idee? Oh, ja, ik het staan niet zien. Dan moet je zo'n kambuur achter staan. Is joh, is het just. Weer zo'n harken als een boy zitten. Ja? Maar toen zei ze dat ze je parkeerplak naar voor zwangere vrouwen? Ja. Klopt dat? Dat denk ik, ja. Nou, dat mag wel even zien dan, want dan wil ik daar wel even stingen nog heel kennen. Vooral stoelen, weet je? Zie je hier? Ja. Vooral je parkeerplak. Ja. Hier. Maar die is er al vol. Ja. Nou, daar was ik niks aan. Nou. Ik dacht ja, zo keer bij je, maar ik denk dat je volle map betalen, weet je? Geweldig. Hartelijk welkom in die map. Lekker? Ik moest het 4 miljoen te betalen, dus dan ga ik hem betalen, maar nou, ik moet nog cash in de boezem. En we zien ook waarom krijgen. Ik moet 4 vlassen cent. Wat mij en nog mij. Ik heb voor de baby het ziekje. Komt net vaak voor dat ik voor de baby op ziek ben en speel. Maar clowns ben eng. Oh, dat zijn de Bremer stadsmuzikanten, dus ja. Wat? Bremer stadsmuzikanten. Dat zijn helemaal niks. Weet je dat niks? Oh, dat is misschien het bekendste van Bremen, zo'n beetje. Nou, dat ben voor jou beest en die meeste muziekblijkbaar of zo, die ik volg. Ik reed nog een beetje rond hier in die map, het winkelcentrum, maar het is net echt heel fantastisch. Ik ben ook wat winkels zoals, nou, daar zit een Woolworth net als mij, dat is een soort van Vibra, nou, daar zit ook Xenos. We zijn het winkelcentrum maar even uitgestapt, want dat werd al wat saai. Dus we zijn ook gewoon even de straat opgegaan in Meppen. Maar ja, dit is wat, het snijdt je nogal. Dat maakt het al wat minder begaanbaar, maar kleer. We weten eigenlijk net, kijk, het centrum nog. Dus ik denk dat je links is nu, hè? Ik denk hier van een grote sightseeing momenten in de map en dat is de Bregen oer de Hazen. Dat is hier het plaatselijke rivierke water. Ja, maar als je het een beetje stil, dan denk ik, oh, dat is een goed dag om eigenlijk. Hé? Is het, hè? Ik vind het enthousiasme heel leuk, maar... Het enthousiasme is onsteekelijk, maar... Is het net een hoerhaven? Nee, nog nooit aan net. Het is dus een zaterdag de middag hier, hè? En dan hebben wij nog mensen hier op de stuit. Had ik het idee tenminste. Ja, het is natuurlijk niet zo mooi waar, zoals het ook wel, hè? Maar misschien kan het tot te krijgen met die voetbalwedstrijd, denk ik dan, hè? We hadden bezorgd hier in Meppen. Ja, ik had het beste beentje voorzetten in Meppen. Nou, het wordt me net, denk ik. Ben ik bang. Het waar helpt met mij. Hé? Het is geen sfeer. Nee, dat weet ik niet. Nou, nee, nou ja, het is wel sfeer, maar net echt een goede sfeer. Nou, dan gaan we naar de Soca. Say, I love Soca. I love Soca. I love Soca. Maar dat is helemaal een feestje voor mij hier. Geweldig. Ja, op deze dijk rijdt Meppen voor mij. En op schaal, wat zie je? Een 4. En jou de 4. Treien maar. Wat dan? Wat dan? Ben net. Ik draai nog heen. Ik draai nog heen. Nou, jij dat wel. Ik probeer nog een beetje positief erin te gaan. Maar ja, gebaseerd op wat we zien hier. Net al het beste winkelcentrum, maar wat standaard winkels. Nou, en het centrum gewoon op zaterdag helemaal dicht is. Oh, weird natuurlijk.
Moet ook al denk ik van ja, wat zou dan een 12 wezen kennen, weet je toch? Ja, als dat denkst. Of wat dan een 12 wezen. Als ik nog bestel. Wat? Als ik nog... Als bestel. Bestel hier. Dus, nou, dat is hier geloof ik net elkaar, want die wordt veiliger. Nou, dat is nou ja, zeg een stuk machine. Veiligheid kreeg je in het zingen. We zijn net beroofd. Gewoon een stukje Duitse degelijk. Ja, ja, gewoon degelijk 4 kleur. Niks spans. Nou jongens, gaan naar de tiefgarage. Ik heb op tieven. Geweldig. Nou, niks van dit donker nikkeltje. Hè? Nou, we zijn maar even delstrutsen in Emmen. Het mappen hebben we eigenlijk net vol te blijven, maar zo. Oh. Lekker even onder de leven. Oh, zo. Lekker, lekker. Hier. Geweldig. Geweldig.